Ja, zin om weer weg. Zin om weer weg te gaan. Zin om weer weg. Krijgen we net te horen dat de mensen van KOZP weg zijn gerend. Die zijn echt meteen de andere kant op gegaan. Zo, ja, hier kunnen we niet tegen. Tegen deze mensenmassa. En we lopen richting de illusionaire macht. Zo, daar kunnen we het zien. Een heel groep die richting de markt loopt. Ja, mensen. Dit is Nederland. Ja, dit is ons land. Nederland. We hebben hier rare tradities en zoiets. Zal wel. Maar het zijn onze tradities. Die pak je niet van ons af. Ja. Daar zag ook een cameraman toen net. Die liep net langs. Dus we gaan nog even kijken op de markt. Daar lopen we rustig naartoe. Met een hele stoet mensen. Ja, je zal zien, hè. Je zal zien op het stadhuis dat daar een Europese vlag is en zoiets. Geen Nederlandse vlag. Nee, want dat bestaat niet meer, hè, Nederland. Nederland is een onderdeel van de Europese Unie. En ja. Dat mag niet meer, hè. Je mag niet meer Nederland vertegenwoordigen en zo. Hier staan we dus op de markt. Zo. Kijk eens. En wat zien we daar? Bovenaan. De landverraders. Daar in het midden. De Europese vlag, mensen. De Europese vlag, zoals ik eerder zei. Ja, want hier in Maastricht is het allemaal van, ja, wij zijn Europa en bla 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 bla. Jammer genoeg, jammer genoeg. Kijk, we werden ook ooit bezet door de nazi's. Ja, serieus. We stonden hier zo bij het stadhuis. Ja. Stonden daar zo bij het stadhuis. Stonden van die banners van de SS en zoiets. En ja, dit is niet veel anders dan de Europese Unie. We zien ondertussen daar een politiebusje aankomen. De politie is overal aanwezig. Nou, we hebben geen KOZP gezien. Die zijn meteen huiswaarts gegaan. Want ze konden er niet tegen dat er zoveel mensen waren en zoiets. Nou, bij de illusionaire macht is er ook niemand. Geen Sinterklaas te bekennen of Zwarte Piet. Dus ze waren bang. Ze waren bang voor de MVV supporters, de aanhang en zoiets. Dus ja, meteen weggaan. En dan zou je ook zien dat, dat er gezegd wordt van, ja, dat is geweld. En dan gaan ze die zwarte, anti-zwarte pieten gaan ze dan ja, een beetje zeggen van, ja, het zijn goede mensen en zo. De cultuurmarxisten. We hebben genoeg laten zien, mensen. Ja, de cultuurmarxisten zijn er niet. Maar de politie is er wel. Daar kunnen we nog de politie zien. Daar een busje. En hier verderop ook weer een busje. Politiestaat Nederland, daar ageren we ook tegen. Er zijn zoveel dingen waar we tegen ageren. Bij RHTV Live. Nou mensen, dit was de uitzending. Ik hoop dat jullie allemaal genoten hebben. Ik ga nog even boodschapjes doen. En dan ga ik weer richting huis. Dus. Nogmaals mensen, ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Er kijken 338 mensen mee. Nou, dat is hartstikke mooi. En ja. Dank voor het kijken. Dank voor het delen en weet.
De alternatieve pers is er altijd bij. Ja, het is misschien wel met een schoenveterbudget en zoiets. Maar we zijn erbij, mensen, we zijn erbij. We lopen nog even richting de winkel. En dan gaan we ook afsluiten. Zo. Hierboven heb je ook de illusionaire macht. Daar heb je dus de raadzaal. Dat halve cirkel, daar is de raadzaal. Dus ze kijken letterlijk en figuurlijk op ons neer, mensen. Ja. We gaan er vandoor. Doegie doei. Dank voor het kijken. Dank voor het streamen, Buddy. En andere mensen die videoparty hebben gestart en zo. Ik hoor wel een hele geroep en zoiets. Ze roepen allemaal Zwarte Piet, Zwarte Piet. Precies, we laten ons dat niet afpakken, mensen. We gaan er vandoor. Doegie doei. En mocht er nog iets gaan gebeuren, dan hoor je het wel van mij. Doei doei. Oh, Kim die kijkt nou ook mee. Nou Kim, ik heb je man gezien en zo. Ik heb hem een hand gegeven en we lopen nu richting de winkel. Ik heb al heel wat beelden gemist van het Vrijthof en bij de klok en zo. Heb je allemaal gemist. Bekijk de uitzending weer terug, Kim. En hij zal ons meer wanen. We zien ons later, mensen. Kom hè. Doei doei. Hij komt allemaal.